Je hebt er een beetje kleur voor? Ja. Ik heb me ergens voor strikken laten. Maar het is wel leuk. Het is natuurlijk leuk dat een jongen van 16 zei van ik ga met zijn opa de Elfstedentocht fietsen. Zul je het wat zitten, mooi hem? Ik denk dat het wel goed komt. Het aardig oefent, dus we gaan ervan uit dat het allemaal klaar komt. Ja, hij is wel 70 natuurlijk, dus een beetje voorzichtig aan. Of kan je hem ronddraaien? Waarom wil je graag maar in Paken fietsen? Ik heb hem nog overgehaald om nog een laatste keer te kunnen fietsen. En hij had hem 27 keer gedaan. Ik dacht, dan mijn eerste keer. Nog 1 keertje met mij. Als allerlaatste keer. Nou, het was mogelijk. Ja, dat vond ik wel een heel aardige baan. En ja, dan kan je eigenlijk niet weigeren, hoor. Nee. Dan moet je het dan maar een keer proberen. Nou, succes! Ja, bedankt. Bedankt. Hè. Helemaal een teken van leven, hond? Nee, helaas al net. Nee. En dan wat mooi voor de man, of hoe is dat? Ja. Wat chips en wat koeken. Nou, wat droge kleren uiteraard. Doe een clean. Ja, nou ja, je weet het net, hè? Voordat u de sleer die fiets. Maak je denk? Nou, dit stukje, ja. Ja, die krijgt zo'n in een erg, hoppa. Ja, nee, dat gaat knap. Wat heb je ertussen? Nou, heb ik er altijd tussen. Dat is een broodje bal. Een broodje bal? Ja. Dat maakt mijn vrouw altijd voor de tijd en dat eten we. Ja, hè? Ja, dat is lekker. Maar, dus, en je laat je nou nog, maar straks is het cinnamon in. Ja, dat zou kennen. Dat zou kennen. Ja. Heb je er nog een beetje vertrouwen in? Nou, met deze wind wordt het wat minder. Ja. Want dit was zijn grootste vijand. De wien. Ja. Hij zei, ik hoop in de vredesnaam dat het niet zo hard waait. Maar ja. Hey, gaat het, meneer? Ja hoor. Maar ja. jongen? Ja, gaat wel prima. Alleen een beetje tegenwind. Ja. Dat was wat zwaar, maar... Ja, daar hebben we nog een heel stuk in de wind hoor. Ja, Nou begint het eigenlijk, hè? komt vast wel goed. Even uitrusten. Ja.